Mocht er waanzin wel een besluit vallen, dan is de kans groot dat er keersen wordt voor de goedkoopste variant. De verbouw van Tialf voor €50 miljoen. Het gaat om 50 miljoen en 100 miljoen. En dan zou je gauw geneigd kunnen zijn van, goh, in beide gevallen heb je een soort nieuw Tialf. Alleen als je daar echt heel specifiek in gaat duiken, dan zijn er gewoon hele grote verschillen. Gaat het over twee heel verschillende concepten. Want het is maar de vraag of het bedrijfsleven geïnteresseerd is om in die vernieuwbouwvariant zoveel te investeren. Want bij de nieuwbouwvariant, dan gaat het echt om innovatie. Dan kun je dus als Friesland en als bedrijfsleven ook echt op de kaart zetten. Nou, dat zie ik bij de vernieuwbouwvariant in mindere mate. ChristenUnie en PVV matten de trogslag aan. Om de twee partijen hoe de streek te loeken, wil het CDA meer onderzoek naar de bouw van een nieuw Tialf bij het Abelensterstadion. Dan kan je denken aan de verkeersproblematiek. Dan kan je denken aan hoe duurzaam is de nieuwbouwvariant. Dan kan je denken aan de synergievoordelen. Wat is nu echt de economische spin-off? Maar je kan ook denken aan de bijdrage van het bedrijfsleven. Hè. Daar wordt 20 miljoen voor opgenomen. Hoe hard is die bijdrage nu? Pas als dit al duidelijk is, kan er een besluit genomen worden, vindt het CDA. Dat zou dan in september matten. De KNSB is blij met het plan van het CDA. Want het boen is groot voorstander van nijbouw bij het Abelensterstadion. Op het moment waarop partijen in Friesland zeggen van laten u nog eens even een paar maanden de tijd nemen om de variant op de financiële haalbaarheid te beoordelen. Dus zowel de nijbouwvariant als de vernijbouwvariant, dat helpt om uiteindelijk echt de mogelijkheden van de nijbouwvariant nog eens een keer goed te verkennen. Dat zou het de moeite waard zijn.